al zichtbaar. Nee, ik ben al zichtbaar. Ik zie nu helemaal niet meer wat ik aan het doen ben. Oh, nee. Nee. What the fuck? What the fuck is dit voor spel? Jack. Septicai. Yo guys, Job hier, aka DutchTuber. Leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Dit is de tweede aflevering van 3 mobiele games. In deze soort van serie speel ik elke video 3 verschillende soorten mobiele games. De eerste aflevering vonden jullie super leuk en de support was ook echt amazing. Dus doe ook allemaal weer even een blauw duimpje omhoog op deze video. Als we super veel blauwe duimpjes omhoog halen, ga ik meer van dit soort video's maken. Dus vergeet die like niet. Ik heb mijn mobiele telefoon hier en laten wij eens even gaan kijken met welk spelletje wij gaan beginnen. Oké, jongens, we gaan het spel Nyan Cat spelen. Ik weet niet of jullie die nog kennen, vooral vroeger was het echt een super grote hype. Toen heb ik het echt kapot gespeeld en vandaag gaan we het dus weer spelen. Let's go. Oké, we hebben meerdere soorten levels. Laten we beginnen met Classic. Ik ben echt heel benieuwd hoe dit ook weer werkt. Ik heb het al zo lang niet meer gespeeld, holy shit. Daar gaan we, jongens. Oké, we moeten springen en we moeten proberen zoveel mogelijk munten te pakken. En uiteraard moeten wij proberen om niet naar beneden te vallen. En dat is waarschijnlijk wat makkelijker gezegd dan gedaan. Nou, tot nu toe lijkt het op zich best wel goed. Oh nee, oh ja, oké. Ik heb een power up, jongens, waarmee ik gewoon net zo lang naar boven kan vliegen als ik wil. Dat is super chill. Ik weet eigenlijk niet wanneer je af bent in dit spel. Ik denk dat je af bent wanneer je als het ware helemaal out of the world valt. Maar dat gaat waarschijnlijk niet gebeuren. Ik ben al 100 meter ver en ik moet proberen die vliegende donut te pakken. Ik heb het idee dat die vliegende donut namelijk extra punten inhoudt. Dus, oh nee jongens, de vliegende donut die is weg. Maar ja, op zich, het is tot nu toe wel een leuk spel. Ik ken dit spel natuurlijk al heel erg lang en het is eigenlijk altijd hetzelfde. Maar het is wel gewoon een beetje een verslavend spel vooral. Iets wat je echt gewoon uren kunt spelen zonder dat het echt heel erg vervuld raakt, om het maar even zo te zeggen. We zitten op redelijk wat meters. We moeten alleen wel echt uitkijken dat we niet out of the world vallen. Want dan zijn we wel een klein beetje de pineut. Let's go. Oké, daar gaan we, daar gaan we, daar gaan we. Nee. Oké, ik leef nog, jongens. Ik leef nog. Dit gaat super goed. Laat ik die magneet oppakken. Ik denk namelijk dat we inderdaad met die magneet alle spullen om ons heen in één keer kunnen pakken. Dat is natuurlijk super nice. Oké. Nice. Ik ben gelijk weer met de trampoline heel erg hoog gekomen. En de blokjes waar ik nu overheen loop, die gaan uit zichzelf weg. Dat is wel iets minder fijn. Oké, ik zag net dat je meerdere levels had in dit spel, jongens. Oh, wat is dit? Touch the bomb to deactivate. Oké, we moeten dus op de bommen klikken die we tegenkomen om ze te deactiveren. Als we dat namelijk niet doen, zitten we denk ik met een heel groot probleem. Oké, let's go, let's go. We moeten denk ik die muntjes verzamelen om zo... Oh, wat? Ik ben al zichtbaar. Nee, ik ben al zichtbaar. Ik zie nu helemaal niet meer wat ik aan het doen ben. Ik ben gewoon fucking onzichtbaar geworden, jongens. Holy shit. En ik heb een... Oh nee, shit, dat moest ik niet doen. Ik dacht dat ik die UFO juist moest pakken. Oh, we moeten uitkijken voor de bommen, jongens. We moeten de bommen wel blijven deactiveren, anders hebben we een heel groot probleem. Oké. We moeten uitkijken voor de UFO's. En we zitten al op 400 meter, jongens. Holy shit. Wat is dat? Een piano. Oh, wow. Oh, dat was in één keer een piano. Oké, we hebben nu een gouden magneet. Hiermee pak je dus alle muntjes in plaats van al het voedsel. En daar... Oh, nee! Nee! In ieder geval, guys, laten we doorgaan. Oké, jongens, we spelen nu een ander soort map. Ik weet niet zo goed wat dit is, maar dit lijkt op zich ook wel op iets interessants, I guess. Ik weet alleen niet wat je moet doen. Tot nu toe lijkt het erop dat je helemaal niks hoeft te doen. Wat de fuck moet je doen? Ik weet niet eens. Ik ben alleen maar aan het drukken op mijn scherm. En die Nyan Cat die blijft maar vooruit gaan. Ik weet niet eens wat ik aan het doen ben. Besef. Holy shit. Oké, kom op. En let go. Hoppakee. En hoppakee. En fuck dit spel. We gaan een ander spel spelen. Ik snap hier helemaal niks meer van. Oké, jongens. We gaan momenteel een MLG game spelen. Ik weet niet zo goed wat dat inhoudt. MLG is natuurlijk al die harde geluiden en die air horns en Sonic en Doritos, Illuminati, Nyan Cat, jullie kennen het natuurlijk wel. En daar gaan we vandaag dus een spel van spelen. Ik heb deze net geïnstalleerd, dus ik heb totaal geen idee wat ik ervan kan gaan verwachten. Maar we gaan hem spelen, jongens. Let's go. Play. What the fuck? What the fuck is dit voor spel? Oh my god. Ik ben dood? Oké, daar gaan we. We moeten schieten op de Illuminati, jongens. We moeten de Illuminati doodmaken. En dat is best wel pittig moeilijk, to be honest. Oh my god. Zoveel... Ik ben dood. Dit is zo'n raar spel. Even no joke. Kom op. Schieten. Schieten. Oh, met twee vingers werkt het wel supergoed. Je moet gewoon met twee vingers tegelijk spelen. Dan kun je ze allemaal raken. Hamboe. Hamboe. Dit is zo moeilijk. Holy shit. Dit spel heet Gas the YouTuber. Oftewel, raad de YouTuber. De allereerste. Nou, dit is uiteraard PewDiePie. Nice, die hebben we goed. We hebben 5 munten gekregen. Volgende YouTuber. Dit is, denk ik, Fennels Gaming, als ik het me goed kan herinneren. Ik heb dit logo namelijk wel ooit eens een keer ergens gezien. Fennels. Yes, we hebben hem goed, jongens. Nice, volgende. Oeh, wie is dit ook weer? Dat is die vrouwelijke YouTuber. Jenna Marbles of zo, is dat het? Ik weet het niet zeker. We gaan het proberen. Jenna Marbles. Ik heb iets verkeerd gedaan, denk ik. Oh, wacht. Ik weet het al. Yes, we hebben hem goed, jongens. Dit zijn allemaal Amerikaanse YouTubers die ik niet echt heel goed ken, maar het gaat tot nu toe best goed. Ah, die is natuurlijk Markiplier, jongens. Die kennen we allemaal wel. Markiplier, let's go. Markiplier. Nice, jongens. Volgende YouTuber. Welke is dit? Oeh, dit is, als het goed is, als ik het me goed kan herinneren, is dit Epic Rap Battles of History. Dus dat is denk ik Epic Rap Battles. Yes, jongens. We zijn fucking goed in dit spel. Ah, dit is natuurlijk Jacksepticeye. Die kennen we ook wel. Alleen hoe je dat precies schrijft, dat weet ik eerlijk gezegd niet. Dus dat wordt nog een beetje de tweede vraag.
maar. Jacksepticeye. Nice, jongens. Deze hebben we ook goed. Volgende YouTuber. Deze weet ik echt niet. Dit is Joe. Iets met een J. Iets met een J. En wacht, ik ga gewoon even iets proberen. Is er überhaupt een J? Oh, wie is dit ook? Ik weet deze niet. Use a hint. Oké, we moeten hier muntjes voor betalen als we een hint willen. Laten we expose a letter. Ja, dat is het. Joella. Oh nee, wacht. Noella. Want er is geen J. Maar er is ook geen N. Oké, we gaan gewoon nog een hint vragen. Let's go. Expose a letter. Zoella. Dat was het. Zoella. Yes, we hebben hem goed, jongens. Ik wist dat het iets was met Ella, maar ik wist niet precies wat. Volgende YouTuber. Oh, dit weet ik echt. Ik heb werkelijk waar geen idee wat het is. CH. College humor. Ik heb gewoon stiekem een beetje gecheat. College humor. Yes, jongens. Die hebben we goed. We hebben wel gecheat. Oh, deze weet ik. Vsauce. Heb ik het goed? Vsauce. Yes, we hebben hem goed. Nice, jongens. Volgende YouTuber. Dit is best wel leuk op zich. Oh, no, man. Hier heb ik echt geen idee van. Dit is weer een beauty vlogger of zo. Bethany Mota. Oh, die had ik echt nooit kunnen weten. Sorry, maar die wist ik echt niet. Oh, deze kennen we wel, jongens. Dit is natuurlijk prank versus prank. Ik geloof dat hun inmiddels geen relatie meer hebben. Dat heb ik tenminste meegekregen. Maar dit is in ieder geval prank versus prank. Yes. Nou, deze kennen we ook allemaal, jongens. Dit is Roman Edward. Nu wordt het een beetje makkelijk. Roman Edward. Yes, jongens. We kunnen zelfs een dubbel reward doen. Maar dan moeten we een video kijken en fuck that shit. Volgende YouTuber. Deze kennen we ook allemaal wel, jongens. Dit is natuurlijk FoozyTube. FoozyTube. Yes, jongens. Oh, wie de fuck is dit? Deze ken ik niet, jongens. Deze gaan we gewoon in één keer gewoon solve the question. Michelle Pen. Die kende ik gewoon legit niet. Oh, deze kennen we ook wel, jongens. Dat is namelijk Bart Baker, de parody king. Hij heeft geloof ik echt gewoon de meest bekeken parodies op heel de wereld. Bart Baker. Yes. Oké, deze hebben we ook goed. Kijk eens aan. Oh, deze weet ik ook weer niet, jongens. Use a hint. Kom op. Oh, ik heb per ongeluk gelijk. Oh, Tyler Oakley. Die had ik moeten kunnen weten. Oh, deze ken ik ook. Rocket Jump of zo. Is dat hem? Ik had gelijk. Rocket Jump. Rocket Jump. Yes. Jongens en meisjes, ik wil jullie allemaal weer heel erg bedanken voor het kijken van deze nieuwe 3 mobiele games video. Vond je dit nou een leuke video en wil je meer van dit soort video's op mijn kanaal zien? En heb je misschien nog suggesties van wat voor games ik nog meer moet gaan spelen? Laat dan de mobiele game naam hier beneden weten in de comments. En dan natuurlijk even een blauw duimpje omhoog als je meer van dit soort video's wilt zien. Het was je BoardTuber. Bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Adios.